Mensen komen alsjeblieft wel naar de stad. Maar de intocht die natuurlijk landelijk goed bestuurd is en we hebben heel mooi in beeld komen binnen. Maar wat voor de ondernemers gewoon eigenlijk de slechtste dag van het jaar is. Zoek daar nog in de volgende deze maand. En ja, we hebben mensen op kom toch naar Dokkum, want het wordt gezellig. Wij horen worden, de middenstanders gaan skeer van de oproep van de initiatiefnemers van Afwezigheidactie in Dokkum om net te komen. Haar een argument is, het Bennefeest het skeer van de anti-Zwarte Pieter demonstratie. Begrijp ik het nou goed dat je hem erop winnen dat er skeer wordt onder Bennefeest? Ja. En daarom zelf skeer onder Bennefeest? Nou, het is op zich net skeeronreactie. Je had wel zijn van... Nou, dat is het wel, want de ondernemers hebben geen klanten door je hem op. Nee, dat klopt. Maar dat is nou juist de opzet ervan. Dus bedoel ik, dan is het argument om geen skeer onder Bennefeest te Nee. gaan, maar skeer te doen onder Bennefeest. Nee, want daar hebben we dus ook al een oproep in. Goed, dus had Maria de Hoop daar een bericht toe plaatst. Van dat we zeggen van de oordeis dat we hun compenseren. En daarmee dat we zeggen van alle mensen oproepen om de oordedagen te nemen om naar de winkel te gaan. En er zijn de mensen die daarom joert al de inkeerpen doggen. Zoveel mogelijk vandaag en morgen doen en dan de zaterdag dus niet hier in Dokkum zelf niet komen. Dan gewoon buiten daar staan en dan krijgen ze verder ook geen reactie van mensen niet. Oren shoppen toevallig joert. Ja, dan ben je vrij en past je ook goed. En Ja. wat vind je van wat er sneu te gebeuren dit? Ja, ik wil er eigenlijk zo'n beetje boeten staan, want de hele discussie vind ik eigenlijk zo'n beetje dat het buiten opblazen wordt. Hè?